In Haarlem ben Joert op 1 dag 4 kunstwerken ontbleten. De kunst maakt deel uit van het project Terpen en Wierdenland. En deze kunst had een functie. In overleg met Haarlem, met mensen uit Haarlem, is er besloten om stekjes te maken. Waar mensen elkaar zouden kunnen ontmoeten. Wat ook een reden zou kunnen zijn voor mensen om naar Haarlem toe te komen. En wat de leefomgeving een beetje vrolijker maakt. Het moet het dorp helpen een verbinding te lezen met de rieke skiertnis van de streek. Het is op verschillende manieren goed. Het is leuk dat bij mij was dat al zo. Door me echt in de geschiedenis te verdiepen, voel je ook de rijkdom die er is van vroeger uit. En als je ergens woont en het is allemaal gewoon, dan kijk je er met andere ogen naar. Dus als het op bijzonderder wordt, dan is het ook voor de mensen die daarin mee kunnen voelen, is dat denk ik een verrijking. Ja.